Wat is het? Is die mandarijntjes, ja? Hoe oud bist u gisteren jaren? 10. 10! We hadden 10 in de familie. Ja, ze doen dus nou even een warming-up. En dan Aasing is echt wat scènes uitspelen. Goeiemorgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Wat heb je voor lekkers? Ik had een banaan. En wat had Ildau? Maatje. Een mandarijntje. Uit. Oh, als was hij even vrij. Misschien wil hij het voor hun helpen. Was dat zo'n bende al? Ja, jongens. Ildau komt krek weer waarom uit de peuter. Zaak is een squallen. Jelke zet de kachel aan. En ik had de hele maanden wat aan het werkbest. Achter het computertje. En dan zo'n fruit, hè? Ja, dat fruit. En wat hiest u op de peuter makken, hé? Laat me eens even zien. Wat hiest u makken? En? Wat is dat? Laat me eens even zien. Oh, is dat een koffer, Kar? Dokterskoffer. Een dokterskoffer. En wat zit er al hier in die dokterskoffer? Wat zit er al hier in? En die Wat is dat? klippen. Een knipper. Het is een skierre. Klippen. Een knipper. Oké. Ja. En wat ben dit? Au. Als die serie naast oude, ja, een pleister. Weiter. En wat is dit? Denken. Drinken. Ik dacht dat is een prikje. Blikje. Is het een prikje? En het is ook. Ja. En had ze dit ook zo'n mooi kleur al hier. Ja. En waar we die nou del hing je dan? Paasvak. Derde? Zullen we daar een mooi plakje op zitten? Dat vind ik een goed idee. Daar geven we het van. Ja? Oké. En was dan de binnenkant? Dat we hem zo mooi iepen? Dat is wel leuk, hè? Even zien. Had ik nog magneet? Oh, dat kost helpen. Nou, dat vind ik een goed idee. Zo. Ja? Oh, een beetje hier. Met het eerste. Hier, zet me hier met je aan. Zo. Vind je dat zo wel mooi? Zo, dan zit Ildau hier mooi. Ildau, zaken en een mooie dokterskoffer. Krijg wat. Zullen we eens fruit even opeten? Ja. Doe eens een mandarijntje, toch? En wat hier meer? Een Mama. banaan. Lekker, lekker. Wat is het? Lis die mandarijntjes in. Lekker. En wat voor kleur had die? Oh, Oranje. oranje. Lekker. Met geel, hè? Lekker. Als je heidt, alsjeblieft. Vitamintjes. Ah, wat meer. Maar zelf ik een paar opeten. Het is wel goed delen, hé. Nou, die is in de molen gewoon niet. Die zelf maar op. Lekker zelf opeten. Want mij had wel banaantje, jongens. Nou, wij zullen even wat eten. Dank Franke. Zo, Ildau lijkt een beetje. Zal ik nog even wat was doen? En dan Aasen komt zaak uit squallen. En Jaren komt uit squallen. En ik ging iets heel leuks. Er waren, ja, mijn Jaren. Zaken gaat ik mij. Maar iets bij de omroep. Maar ik denk dat ik het Jaren Aasen even vertel wat het precies inhoudt. Dus dat is nog wel een heel leuke verrassing. En ik zelfs had er echt nog een pad in. Wat, ja, nou, we hadden het even spannend. Maar we gaan echt iets heel leuks doen te gerren. En voor mij is daar al een beetje een flapproefje van. Ik zal even was doen. Zal ik hem net maar vervelen? Ik zie hem zo weer. Later. Nou, ik zal Jaren op hebben. Ik neem echt nog even wat lekkers mee. Want we moeten eigenlijk voetendreks terug. Dus even lekker koekje mee. En een pakje erin. En zo wat. Zo. Blitzvoorraadje maar. Ik ben ooit squallen. Hallo. En wie is dan meteen naar de omroep? Maar ho. Vader staat vertellen, jongens. Er is nog iets heel oorlooks. Dat had ik nog net eerst verteld. Maar hoe oud bist u gisteren jaren? 10. 10! We hadden 10 in de familie. Ze moesten een tak naar rieden. Oh ja, nou. 10 dus. 10. Dus. En nou, vertel eens, wat had je al gekregen? Een Zoom Mini, dat is een soort van Instax, maar
Dan kun je eerst zien als die foto wel leuk vindt en dan pas uitprinten. Ja. Dat is dus mijn fototoestel. En dan kiest ik foto's die jij er al maken hast, kiest ik printen. En ik had deze Squishmallow. En die is super zacht. En ik had tweeën precies dezelfde. Nou, gewoon augurken. Maar ik had tweeën precies dezelfde. Oh, Even ruim je. eentjes. Oeh. Dat ging er goed. Ja, oké. Maar ik hier tweeën verschillende. Nee, tweeën dezelfde. Serums van de Kruidvat. 1 pineapple en 2 kiwi. En ja, nog al die leuke dingen. Hier van Herman en Dirkje hier al die een soort van doorzichtig pakket zeg maar. En van Catrice en daar zit nou die bruisband in. Oh, lekker. En je ziet wat folie of zo, of krijtpapier en daar zie je dan al die dingetjes in van een primer, lipstift en ik van die dingetje, van die ja, soort van washandjes maar aan oors, groen en dan kun je daar wat water in gooien en dan kun je het zo, die make-up er al halen en dan kun je weer in de vaatwas of in de wasmachine en dan weer ze wasken. Ideaal, dus kist bij herbroeken. Ja. Vervalst het net zeg maar. Dat is wel goed. Maar we gaan nu dus naar de omroep. En had dat... Ik heb helemaal nog niks verteld. Ik had het Ian verteld waarvan het is. Dus vertel eerst maar wat het is. Wat doe je dan? Ja, vertel maar. Oké. Dus, er is een boek en misschien ken je hem niet wel. Heet Battlebussen. Ja? Oh, ik zit helemaal in de zinnen. Ja, en van het boek, er is onderhand daarvan is een kwarte filmskreun. En daar komt dus echt een kwarte film van. En ja, hoor jongens, en famkes, en heiten, en memmen, en pakers en beppers. Jara en ik zullen daar een rol in vertolken. Ik een lietsroltje en Jara een middelgrote rol. En nou ja, was mij vertellen wat we nodig hebben. Nou gaan we dus naar de omroep. En ze weten nog net wat de hoofdrolspeler wordt, Battlebussen. Ja. En... Iedereen zijn rol is al bekend, maar alleen nog ze moeten nog een Battlebussen kiezen. Er zijn nog 2 jongens die het uit kiezen moeten. Ja. En daar moet je me helpen, hè? Ja, ze gaan steeds maar gewoon allebei gissen wat stukjes oefenen. Het is een soort van mini-auditie. Ja, een auditie, ja, klopt. Ja. En dan moet ze eigenlijk de scène spelen met die, toch? Dat is hun auditiescène. Volgens mij wel, ja. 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 Dus dat geven we doen. En nou, ik denk net of we bij de auditie helemaal filmen maken, maar we kunnen ook wel even vertellen dus wat we doen. En we kunnen ook wel even vertellen hoe het gaat is, toch? Ja, dat sowieso. Ja, dus wij zijn heel enthousiast. Ik had er heel zin in. Ja, wij hadden er echt heel zin in de film. Dus nou, we gaan echt in die film dus spelen. En wij spelen eigenlijk gewoon nu zelf. Dus ik ben gewoon tante Chits. En ik ben Jara. Ja, dus ja. En dat hele proces nemen we je met mij. Dus als ik naar de draaidagen ga, dan geef ik zeker vlaggen. Weet je welke keer hoe dat gaat? Want wij hebben nog nooit in een film spelen, hè? Nee. Net iets anders als een vlog. Wel in toneelstukken, wel in de vlog, maar dan nooit in een film. Nee. Dus wij hadden heel veel zin in. En, Dat ik net? Nee, ik net. Oh. Hey joh, ga ik een keer iets net hier heen. Nou jongens, we binnen bij de omroep. En je denkt misschien weer zaken. Oh, de bril. Die kan nou in de tas. Je denkt misschien weer zaken, want die zoe mij. Maar ja, wat boer die liever? Voetbal. Voetbal, snap je hem dat nou? Hing je hem dat nou tacht? Hij weer mooi op het Squalleplein aan het voetballen. En nou, hij is zo aan naar Beppe. Beppe past op Hildo. Dus ja, die is net mij. Nou, dat ben mooi te jaren, toch? Ja. Vier weken wel gezellig. Dus wij gaan wel belipjen. Nou, ze binnen even dwaan met een warming-up. Ben je een beetje liefig of... draaien. Oké, heel goed. En wat we normaal maar acteren met de baan op de nieuw is natuurlijk heel druk, maar de camera met het eigenlijk heel lief. Voor mij is het een lied zijn beweging doen. En even als we zo'n heel sweet zoeken, een soer zoeken. En nou heel het kauwgauw. En dan is het even zelf best ergens heel erg verschrokken. En als het iets heel moois. Ja, ze doen dus nou even een warming-up. En dan Aasing is echt wat scènes uitspelen. Maar dat let ik nog even geheim. Want dan weet je met verhalen. Dat is net leuk vanzelf. Dus, maar ik vind het wel heel leuk, jongens. Ja! Ja, maar
maar mijn namen. Want dan leren we binnen net met een hele grote groep. Maar dan leren we... Oké, nog een keer. Laura. Heel goed. Ja. Ja. 1, 2. Ja. Heel goed. Thomas. Thomas! Thomas. Heel goed. Ime? Ime. Heel goed. En nou maak je er één af en is het heel erg haast. Nog heel nog pisje must. En alsof hij heel bang is. Hoe rug op iets aan hebben. Is hij heel bang? Het was er eigenlijk net aan. Dat ik zeg, precies helemaal niet. Nou, ik zal even naar kantoor. Ik ga in je scène even zien hoe dat gaat. Nou, het gaat hartstikke best. Beide jonkjes hebben wel dingen die ik heel mooi vond. Dus het wordt nog heel lastig kiezen. Gelukkig is die kar net om mij en mijn halve Pieter dat beslissen. Maar ja, het belooft een heel leuke film te worden. Dus ik vind het heel leuk om je mee te nemen in dit proces. Ik zal even naar kantoor, even wat doen. Ja, nou, weer even wat dieren, even gekletst. En nog iets heel leuks. Check dit. Dit is mijn binnenkamer. Dus dan kunnen we dan nou ja, wat u-dealen en dat soort dingen. De QR-code erop, achterop en door ze vol. Dus dat is wel leuk. Ik zal even op naar de auditieruimte zien via het ze binnen. Nou, wat voest van? Leuk. Ja, heel een beetje ontacteren was hij. Waar is wat oors? Ja. Ja. Ik ben heel benieuwd wat het wordt, hoor ik. Ja. Nou, wie hoorde je hem nog helemaal niet spannend, want wij weten het ook net, hè? Hetzelfde Nee. shit. Hey, bedankt jongens. Maar weet het hoor een keer. Doei doei. En we zijn weer thuis. Ga ze mooi met jongens zaken? Ja. Wat has bedijn hoor? Nog lang op het plein west? Ja? Maar waar is voetballen? Leuk. En dan is nog maar Ivan Boatten beppen? Ja. Leuk man. En hoe is het bij Ildau? Wie het leuk bij Beppe Klaasje? Ja. Ja? Mooi. Nou, mooi zo. En dit is weer leuk. Oh, zo'n scotje. Die is lief, hè? Ja, ik zal even met eten onderslagen en met rappelskillen. Een griend klimmaatje. Doe maar zo'n struien. Jelke die had struitje eerst. We krijgen weer winter. We zijn vanmiddag nog, het lijkt wel zomerjaren met mooi warme. Om Jelke wat struien van die jongen. Zo'n horen. Nou, dan zal ik beginnen met eten, anders dan slag het ook niet in zo snel. Hey jongens, we hebben weer een schitterende dag gewoon. We hebben een heel leuk nightje. Jaren en ik zullen meedoen aan de film Battleboesen. En Jaren mocht je het helpen met de audities van battelen. Ik ben heel benieuwd waar het wordt. Ik voel ze beide heel goed. Dus dat wordt nog een hele lastige keuze. We zullen het zien. En wie neem je mooi mee in dat hele project van Battleboesen. Dus weten we een keer een beetje hoe dat gaat. Ik zou zeggen, voest nou een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauwtonk omheen en via het net de chill op te downloaden van je tablet of telefoon. Op naar je chipslag! Hoi!